aanvallen van Overmars opgevallen. Nou ja, dat ze de rechterkant een beetje vrij Ook een film staan. Je staat er ook op. Die staat erop. Voordat het elkaar is, hij kan elke minuut... Allah. Oh, Altijd zo lullen, hè? Nou ja, en met de druk die komt te liggen op de rechterkant van de verdediging. De linkerverdediger is dat vrij. Ik neem aan dat de Portugezen namelijk gewoon achterin man-op-man blijven spelen. Ik denk niet dat ze een man terughalen om op elkaar te spelen. Kijk, de ene goal langs af. Ja, dan moet je maar oppassen dat daar een probleem ontstaan, want daar zijn we qua manbezetting met Zeedorf en Reiziger niet formidabel bezet op dit moment. Marco? Vind je sowieso niet Hans dat het veldstand door Oranje heel erg groot wordt gemaakt en dat daardoor ook heel kwetsbaar is? Ja, maar het punt is dat, vond ik, dat het middenveld van de Portugezen, het Nederlands middenveld, ongelooflijk klas. Ja. En dat weer van Nistelrooy nooit Waarschijnlijk stond ik helemaal niet hard. Hij kon nooit combineren met de middenvelden. Ja, En weet bloeien ook. Als het wordt voor Van Nistelrooy voetbal ook moeilijk. En dan is het